Thee op 10. Hoe leuk is dat? Hopen we dan, hè? Oh, wacht. Ja, en ik zie notierputjes en... maar, oh, wat wordt dat wel leuker. En een broertrommel. En alweer een kiep. En... kijk, creatief. Oh! Ja, dat gaat snel, hè? Dat is wel het ding. Henk! Limburg. Henk. Henk en Gertie. Ja, Dit is Gertie. Jullie zijn thee op 10. Ja, Nou, zij. Ik Zij. niet. Oh, Gertie, jij bent thee op 10. ja. Protten we Limburgs of Heulands? Holland. Heulands. Hè? Maar Henk, vertel even. Lagen jullie op de loer? Of, Nou, dat Ja. klopt wel. Ik zag een autootje Wij aankomen. waren in de keuken, ja. Ja. En we zaten net een beetje te lunchen. En toen denk ik, wat is dit voor onguur publiek? Dat, Ja, wij zijn enorm... Frank had zich toch moeten scheren vanochtend. Toen hij volding. Ik heb nog net iets meer. Ja, hij spaart om zoiets als jij te krijgen, Henk. L1. Dromen. Maar wij zijn het maar. Ja. Dus L1. kennen jullie het programma toevallig? Nee, ik ken het niet. Nee? Eerlijk Nee. gezegd. Ik Zal ken ik, wel alleen. zal ik even de supersnelle uitleg geven? Ja, dat is goed. Wat wij doen, al ruim 7 jaar en ruim 1600 afleveringen, is kriskras à l'improvise Ja? door de hele provincie Limburg rijden. En als we ergens een trigger zien, Ja, dan gaan we daarop af. Dan filmen we precies 12 minuten. Daar wordt niet meer in geknipt om het zo oprecht mogelijk te houden. En meer is het niet. Ah, oké. nou, leuk. En als we nu de 12 minuten achter ons hebben, dan mogen jullie bepalen of het op tv komt of niet. Oh, oké. Oh ja. Nou, Ja. dat is wel apart. Ja. Ah. Dus die vrijheid leggen we helemaal bij jullie. Ja. Thee op 10, Gertie. Ja. Dat komt uit jouw koker dus. Ja, dat komt uit mijn koken. Jij ja. hebt iets met thee. En iets met de tuin. Dus een beetje een combinatie van. Het is geboren, ja, het is eigenlijk een hobby. Het is een Ja, hobby. kom, en, ik was aan het varen. Ik ben zeeman geweest. Oh. Ja. ja. Sinds kort ben ik gestopt. Of ben ik met vervroegd pensioen gegaan. Dat kan ook. Maar dan was ik vaak maanden van huis. En dan verveelde zij zich een beetje. En dan dacht ze, Oh, oh, ja. Nou, Maar moet jij vertellen? Ja, ik meerdere neem mensen die, Met drukting. die gaven aan van je moet iets met die tuin gaan doen zonder dat niemand het ziet. En nou ja, toen dacht ik, dan ga ik dan maar eens, ja dat is de poes. Oh. Dan ga ik dan maar eens uitproberen. Ja. En gewoon eerst met vrienden en familie. En het is heel onofficieel. Dus, nou, en nu doe ik het gewoon voor de gein op zondagen, als het mooi weer is. Maar waarom heet het dan niet tuin op 10, maar thee op 10? Ja, ik schenk thee. Ah, je Het schenkt is een thee. theetuin. Ja, allerlei Een theetuin. Ja, ja. Ik Het schenk is- allerlei soorten thee. Dus, En die thee, komt die ergens vandaan? Of Nee, in de zin die van komt dat als het... man naar beneden. Nee, een heuse theeregen in Milsbeek. nou, Nee, maar wat ik bedoel, de thee- is het biologische thee? Soms of, wel, want mensen brengen ook thee, dragen thee aan of geven thee cadeau. Ja, als ze weten dat je iets met thee doet, dan gaat het heel hard. En we hebben nu ook een mooi theewinkeltje in Gennep, dus dat is ook... Dus dat kan ik mooi aanvullen als iets... Je hebt een eigen theewinkeltje? Nee, Oh. in Gennep is een theewinkeltje, Oh, dus kan oké. ik aanvullen. Nee, omdat je zei, we hebben nu een theewinkeltje. Ja. Oké. Ja, Wij en wonen in sommige Gennep. mensen willen ook heel graag koffie, moet ik zeggen. Want Oké. dan komen die mannen niet verder het pad hoor, want dan zeggen ze, ja, je hebt alleen maar thee. Dus dan roep ik altijd, kom maar, want we hebben ook koffie. Oh, die mannen vinden thee dan een beetje een Ja, vrouwendrankje? weet je, weet ik niet, maar dat Oké. vinden ze niet zo. Het Nou, ontbreekt- heel veel mannen weer wel, dus je moet ook niet... Nou, en dan Generaliseren. bak ik de appeltaart bij. En dan zitten ze hier lekker in de Henk, tuin. hoe is haar appeltaart? Nou, ik zou je eerlijk zeggen dat ik er eigenlijk mee begonnen ben. Aha! Jij, de buurman. Ik heb voor die tijd heb ik eens appeltaart gemaakt. Oh, Nee, klopt. ja. Klopt. De Nee, het is buurman. Ja. een buurman in de straat die was heel goed in appeltaarten maken. Ja, en die stond heeft, zo die heeft het bekend. een aantal, of heel lang gedaan eigenlijk. Een aantal En, jaren en kreeg toen, hij een contraprestatie, mocht hij hier gratis Iets drinken. consumptie nuttigen. Hey, Maar die is jij helaas was- overleden. Oh, Ja. Ja, hij is Dus, 88. maar die heeft de receptuur doorgespeeld aan, Kijk. aan mijn vrouw. Kijk, kijk. Oh, dus die bak je niet alleen met veel plezier en liefde, maar ook met veel respect naar de buurman nog Ja. steeds. naar de buurman. Ja. Jij was dan vaak heel, dat was dus op de grote vaart? Ja,
Ja, ik heb zowel in de cruisevaart gezeten bij de Holland-Amerika-lijn als op de tankers, chemicaliën tankers. Oké. En cruisevaart was natuurlijk wereldwijd en die tankers was meer rondom Europa, Middellandse Zee, Noordzee. En was jij dan Oostzee. opperhoofd trossen los, trossen vast of zat je in de stuurhut? Ik ben meteen, als er maar wat slecht geshort was, ging ik meteen van boord. Nee, ik zat in de techniek. Dat heet dan een hoofdscheepswerktuigkundige of chief engineer. Ja. Dus de baas van de techniek. Zeg maar, een kapitein die komt uit de stuurmansgroep. En een chief engineer komt uit de technische groep aan boord. Als je even 2 bloedgroepen daarin ziet. Deed hij dat al, Gertie, toen je hem leerde kennen? Ja, toen zat hij op de zeevaartschool in Amsterdam. Oké. En toen zei ik, ja, ik hoop niet dat je gaat varen. Dan maak ik het uit. En heeft hij ook heel lang volgehouden, tot zijn 50ste. En toen, ja, bloed gaat toch wat niet. Dus je bent op je 50ste pas? Weer terug. Nou, ja, zo ongeveer. Je gaat niet je hele leven varen, heb je toen gevraagd. Want daar gaan we het nu uitmaken. Maar dat was toch een beetje knopen tellen natuurlijk. Ja. Nee, maar in ieder geval... ze heeft... dus toen heb ik 5 jaar gevaren na de zeevaartschool, zeg maar tot mijn 27ste. Toen ben ik aan de wal gaan werken. En op mijn 50ste begon het eigenlijk toch wel een beetje te kriebelen. Dat ik dacht van, ik ben eigenlijk wel uitgekeken. Ja. Dus gewoon in de techniek gewerkt aan de wal. Ja. Veel ontwerpen van klimaatinstallaties. Oh! Dus bij adviesbureaus, installatiebedrijven en Dus in... ziekenhuizen heb ik heel veel gewerkt. Oké. Klimaatinstallaties, luchtbehandeling? Ja, van centrale verwarming, airconditioning, maar ook medische gassen. Hey, maar je hebt ook in de cruise-wereld gezeten. De belangrijkste gedachte die ik tegenwoordig, nu ik ook ouder word, bij cruiseschepen heb, is het schijnen de grootste vervuilers op de aardbol te zijn, zo ongeveer. Ja. Hè? Jij hebt in dat wereldje gezeten. En in de techniek. Dus en in de techniek. Uitstoot ook allemaal. Kloppen die verhalen? Ja, klopt dat. Ja. Er zijn wel verbeteringen nu gaande. Door aangescherpte regelgeving, internationaal. Maar ook in Europees verband. Bijvoorbeeld in Europese wateren mogen ze alleen nog maar met dieselolie varen. Daarbij is de zwaveluitstoot. Want dat zat in die zware olie stoten die dingen uit. En dat is de grootste bagger. Dat is ook die eisen, die olie moet ook schoner. En je ziet nu ook initiatieven dat ze overgaan op gas, LPG. Dus dan worden ze wel een stuk schoner. Maar het zijn nog steeds, maar het is gigantisch. Als je het vermogen ziet wat daar aan opgesteld vermogen staat, dan kun je gewoon, dan kun je heel Maastricht mee van elektriciteit voorzien. Vind jij dat mensen daarover na moeten denken voordat ze een cruise boeken? Het is moeilijk. Vliegtuigen stoten ook een hoop uit, hè. Dus het zou wel maar mensen zijn het zich niet zo bewust. Nee. Die denken gewoon, we gaan lekker vakantie vieren. En het is natuurlijk super aan boord. Ja, want ze hadden er onlangs weer eentje gebouwd, daar zit zelfs een achtbaan op, hè? Ja. Dat soort dingen, dat sla jij ook op, hè? Ja, maar dat is toch, Nou ja, ze zijn wel steeds groter aan het worden. Ja. Vroeger had je bijvoorbeeld cruiseschepen, toen ik begon, ik heb in mijn jonge jaren ook nog eens bij de Holland-Amerika-lijn gevaren, maar daar zaten 600 passagiers op. Waar ik nu terugkwam, zaten we op 1200 en de laatste schepen 2200 passagiers. En dan zijn de schepen van, of dan beschouwt de Holland-Amerika-lijn zich nog als een mid-sized cruise company. Ja. Want die grotere, wie heeft de grootste, daar zitten 8000 mensen op of zo. Dat is giga. Ben jij even terugkomend op de romantiek? Dat vind ik altijd leuk. Ja. Want jij zei toen je op de scheepvaartschool zat, niet je hele leven gaan varen, want dan maak ik het uit. Ja. Hij heeft dan 5 jaar heeft hij dan gevaren. Toen. Hoe blij ben je met hem nu die jaren van het varen achter hem liggen? Nee, het is super gezellig thuis. Ja, het is weer even inschikken, maar normaal, of de laatste periode was je 7 weken weg en dan 7 weken thuis. Dus dan ben je het al wel gewend. Om dan met z'n tweeën in huis te zijn. Dus nee, prima. Maar je miste hem wel?
Als die zo lang weg was. Ja, ik vond na 6 weken dacht ik van nou mag je wel weer, mag je wel weer komen. En als hij dan weer terug was, had je dan na 6 weken ook weer zo'n omslagpunt van, nou mag hij wel weer gaan? Nou ja, ik niet zo, maar jij was altijd heel erg bezig van waar ligt het schip en waar kan ik opstappen. Ja. En misschien moet ik een paar dagen eerder, ja het was nooit zo'n hele vaste datum, dus dat zat meer bij jou. Het is net waar die ligt. Maar ik vond het ook altijd wel, ja zijn eerste week als iemand weer weg is het wel taai. Maar ja, je went er ook heel erg aan. Nou ja, bij de Hondenmeerkelijn, bij die cruisemaatschappij, ze zat in het onderwijs vroeger. Dus dan met de schoolvakanties en met de kerstvakanties, dan vloog ze, waar die ook lag in de wereld, vloog ze naartoe. En dan kon ze gratis meevaren. Ja. Want twee persoonsbed in een hut staan altijd, dus kon ze gewoon inschuiven. Wat leuk! 5 keer gecruised, ja nee, maar echt heel mooi. Ja. In Alaska 2 keer hè? Ja. 1 keer 4 weken, 1 keer 2 weken, ja het is... Oh. Ja, je weet niet wat je ziet. Het is echt... En dan was hij overdag in het werk. Ja, en dan zagen elkaar bijna niet. Wat dat betreft. Alleen s'avonds aan de captain's table voor het diner. Nou, dat wel. Ja. Maar ik draaide ook gewoon nachtdienst hoor. Dat is gewoon ploegendienst aan boord in zo'n machinekamer. Dus, dus als de loveboat nou bij mij voorbij komt, dat gaat te ver? Dat is, ja. Voor haar wel, maar niet voor mij, ik moest werken. Maar dan zat jij de hele dag lekker met een kopje thee natuurlijk. Uiteraard, alleen maar thee. Witte koude thee. Ik geloof er niks van. Nee. Nou, ik vermaakte me prima. Dus het waren niet alleen de lasten, maar ook de lusten. Ja, zeker. Ja. Zeker. Ja. Allerlaatste vraag. Ja. Heeft het initiatief Theetuin ook zijn werk gedaan in de zin van dat je veel afleiding had op het moment dat hij weg was? Zeker. Ja? Zeker. En heel veel mensen leren kennen. Dat is ook al heel leuk. En ik moet zeggen, de straat, we hebben een doodlopende straat, maar daar hebben jullie al gezien, met keren volgens mij. Er zijn 17 huizen en we zijn echt ontzettend met elkaar betrokken. Want het is leeftijden van 32 tot 92 jaar. Dus iedereen zorgt een beetje voor elkaar. En dat is heel erg versterkt geraakt door die theetuin. Ja. Want daar kunnen mensen elkaar treffen aan het eind van de middag, of gedurende de middag. En daar wordt van alles uitgewisseld.